Goedenavond, een overzicht van het Zeeuwse nieuws. Het is zondag 7 juli. Bij veel inwoners van buurtschap Driewegen in Terneuzen kwam het hard binnen. In de raadsvergadering werd eerder deze week besloten dat er een asielzoekerscentrum in het voormalige Neckermann-kantoor mag komen voor een periode van 10 jaar. De buurt voelt zich ongehoord door de gemeenteraad. Teleurgesteld is nog heel genuanceerd en zachtjes uitgedrukt. Ik denk dat ik sta te koken. Jacqueline de Witte is eigenaar van Eetcafé Driewegen, zo'n 500 meter van de nieuwe AZC-locatie vandaan. Ze is ook raadslid voor de partij Top Gemeentebelangen en stemde tegen de Neckermann-locatie. Ik ben absoluut niet tegen de opvang van asielzoekers. Waar ik wel tegen ben, was deze locatie. En dat we op Driewegen zelf maar met zo'n 150 mensen wonen en het AZC straks 200 mensen wonen. Dat vinden wij uit proportie. En dat is niet de enige zorg. Ik zie het verkeer als een enorme obstakel. Er zijn daar geen stoepen, er rijden daar heel veel vrachtauto's. Wethouder Frank van Hulle zegt oog te hebben voor de zorgen van de omgeving en te weten waar de problemen liggen en waar extra op gelet moet worden. Toch is dat voor de buurt niet genoeg. Wij gaan ons beramen op andere en hardere acties. Zo willen de bewoners een advocaat inschakelen om mogelijke juridische stappen te ondernemen. Het pontje hoort hier gewoon bij. Het hoort bij Wolfersdijk en het hoort bij Kortgene. Fietsers en wandelaars die graag een rondje met het pontje doen, kunnen opgelucht ademhalen. Even leek het erop dat de veerdienst tussen Kortgene en Wolvaartsdijk zou stoppen nadat de vorige exploitanten met pensioen gingen. Maar gelukkig is daar een nieuwe veerman die deze zomer heen en weer vaart over dit stukje van het Veerse Meer. Vorig jaar hebben we hier voor de opening van het kreeftenseizoen gevaren. En toen kwam het te sprake dat het veer zou stoppen waarschijnlijk. En toen heb ik gekscherend gezegd van nou, als het hier stopt, dan moet je mij maar bellen, dan gaan wij het doen. En kijk wat gebeurd is. De schipper verwacht niet bepaald binnen te lopen met de veerdienst, maar hij vindt het te belangrijk om te laten verdwijnen. Nou, het is toch wel iets historisch. Dit is een pontje wat al zo lang vaart. En het verbindt twee prachtige gebieden met elkaar. Wolfersdijk is erg leuk. En Kortgene ook natuurlijk. Dus kun je bijna niet voorstellen dat er geen pontje zou wezen. Ook de eerste passagiers van het seizoen zijn blij dat ze over kunnen met de pont. Wij kwamen hier terecht en we zagen de boot, dus we hebben die gewoon genomen. Het bevalt ons helemaal. Het is hier heel mooi. Jammer dat de zon er niet bij is. Maar het is prachtig. Ja, dat is wel leuk. Dat is echt wel leuk om eens te doen. Allee, ja. Vanaf vandaag vaart het pontje iedere dinsdag, woensdag en zondag tot eind augustus. Retro is tegenwoordig natuurlijk weer hartstikke hip. En vandaag kon je ook retro wielrennen door de zak van Zuid-Beveland. Dit doe je niet om nou eens even keihard hier door Zeeland te gaan knallen. Dit is gewoon met elkaar plezier maken, mensen leren kennen, over het materiaal praten. Terwijl je op een actuele, moderne fiets, ja, gaat het toch veel meer om het sportieve en om het hardrijden. Het soeft veel meer, het rijdt veel comfortabeler. En het gekke is, er zitten veel minder versnellingen op. Maar als we naar Vlaanderen gaan, kom je ook daarmee gewoon boven. Dus ja, het rijdt gewoon fantastisch. Het parcours is de Jan Raas-route. En hoe mooi is het dan dat jij op de oude trainingsfiets van Raas rijdt, omdat de oud-prof die ooit aan je vader heeft gegeven? Ja, natuurlijk ben ik daar trots op. Wat ik begrepen heb, is dat hij daarop getraind heeft altijd. En ik heb hem nog een keer een foto laten zien van de fiets. Hij zei, ja, die is van 1978, wist hij direct. Dus ja, het is nog een originele Raasfiets, om het zo te zeggen. De snelheid lag bij deze retrotocht niet al te hoog, maar dan kun je wel beter genieten van de mooie omgeving in de zak. De 10 kilometer open water zwemmen is dit jaar Nederlands kampioenschap bij de zwemwedstrijden in Sluis. En hier kijk je naar de start van de mannen. 3 Zeeuwen in het water zijn Bonte uit Burghaamstede, Tristan Kloet uit Krabbendijken en deze Tom van Gils uit Oost-Soeburg. Maar zij zitten in het achtervolgende groepje, want dit zijn de 2 koplopers. Voorop Bram Loots en achter hem Hessel Robert. Na 4 kilometer zwemt Loots dan bij Robert weg. Loots won gisteren ook al de nationale titel op de 5 kilometer bij de Braakman Creek Race in Hoek.
En vergroot hier steeds verder zijn voorsprong op Robert. Dit is halverwege de wedstrijd. Loods is al voorbij het keerpunt. En Robert moet er nog naartoe. Het wordt een zware wedstrijd. Dit is de kampioen van vorig jaar, Bas Blanker. Moet de strijd staken. En meer dan de helft van de deelnemers zal de finish niet halen. Dit is Loods op weg naar zijn laatste ronde. En achter hem strijden Timo Dinkelberg en Tristan Kloet uit Krabbendijken dus voor de tweede plek. Kloet zal uiteindelijk derde worden. Maar de nationale titel gaat naar Bram Loods uit Beverwijk. Het ging eigenlijk best goed, beter dan ik had verwacht. Onderweg was het nog wel een beetje koud aan de overkant. Maar als je hier kwam was het wel prima. En heel veel last gehad van de plantjes onderweg. Maar voor de rest was het echt een leuke wedstrijd. We begonnen vandaag met redelijk wat zonneschijn en het was vriendelijk weer. Maar al gauw ontstonden er enkele stapelwolken en die groeiden uit tot het buienstadium. Vooral de westelijke helft van de provincie kreeg de meeste buien. En verder de provincie in viel het wel een beetje mee met hooguit een enkele lichte bui. Vanavond zijn er nog enkele onweersbuien mogelijk, maar vannacht wordt het geleidelijk weer wat droger met nog een enkel buitje en opklaringen. De minimumtemperaturen liggen tussen 12 en 14 graden. En morgen hebben we eerst zon, geleidelijk krijgen we meer wolken. Het blijft zo goed als droog en het kwik loopt op naar 20 of 21 graden. Dinsdag wordt het nog warmer, krijgen we temperaturen van 24 of 25 graden. Met later op dinsdag in de middag en avond wel enkele regen- en onweersbuien. En de dagen daarna is het weer 19 à 20 graden. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een hele fijne avond.